Goedenavond, collega Henk van Baren. Hey, goedenavond Renier. Hoe is die jongen? Ja, dankjewel. Dat wilde ik jou net vragen. Nee, met mij gaat het prima, jongen. Hartstikke mooi. Ja. Voor degenen die hem niet kennen, Henk, vertel even kort wat jij bij RTV Parkstad doet. Hoe lang dat je het doet. Take your minutes. Nou, ik ben mijn cv vergeten, maar ik wil het wel even vertellen hoor. Geen probleem. Nou, ik ben Henk van Baren. Ik zit al bijna 20 jaar bij RTV. Aha, en ik doe hier de sport op de zondagavond tussen 8 en 10. Ja. Ja, en je hebt ook, hoe noemden ze dat vroeger? Roda Radio? Vroeger heb ik Roda Radio gehad, ja, inderdaad. Maar het werd me een beetje te veel allemaal, dus... qua privé bedoel ik. Maar ja, ik doe alleen de sport en dat vind ik wel leuk om te doen natuurlijk. Ja, maar er zit toch ook Roda bij, denk ik, hè? Ja, tuurlijk. Ik geef zo, zeker wel bericht over Roda. Maar mijn programma Roda Radio, die doe ik voorlopig even niet meer. Ja, maar het gaat hartstikke goed met Roda, joh. Ja, lekker, jong. 5e plaats geloof ik, hè? Ja, en ja, geluk moest man hebben, zeg ik altijd. Jij was erbij, hè? Nee, afgelopen week met die eigen goal daar, hè. Door buurmeester. Ja. Die scoorde in het laatste kwartiertje een eigen doelpunt. En Roda pikte 3 punten mee. En dan zeg je, af en toe moet je geluk hebben. Ja, dat vind ik ook, ja. Echt wel. Ze doen het goed, moet ik zeggen. Ja, in het begin hebben ze een beetje veel pech gehad. Hè? Altijd in de laatste minuut verliezen en zo. En ja, als het geluk nou mee zit... dan zouden ze zelfs rechtstreeks kunnen promoveren. Ja, heb ik me laten vertellen. We wachten even af, jongen. Want ja, we wachten even af. Wij wachten gewoon even af. Henk, heb jij nog nieuws te melden? Of zeg jij van nee, alles is verder goed zo? Waar willen jullie het over hebben? Nou, ik bedoel maar wat. Neem je minuten. Hè? Ik bedoel, als je nog gasten zoekt voor de uitzending, doe een oproep. Ja, ik zou zeggen, stuur even een mailtje naar ondergetekende henk@rtvparkstad.nl als je een keer een gast wil zijn in de studio. En dan ga ik jou bellen of ik mail jou terug. En dan zit je waarschijnlijk bij mij op mijn plek hier... om te vertellen over je vereniging. Over de vereniging. Hartstikke leuk natuurlijk, hè? Of over sport in het algemeen. Algemeen ben ik... volgende week is weer de Amstel Gold... in Valkenburg, het wielrennen weer. Amstel Gold, toch? Ja, Amstel Gold, ja, inderdaad. Met de Porsche. Ja. Dus dat wordt weer spannend. Ja. Fred Lugis kennen we allemaal natuurlijk. Die zal er waarschijnlijk heen gaan. Jij zegt dat zo fantastisch, hè? Ik zeg altijd Lugis, maar jij zegt Fred Lugis. Lugis. Maar hoe is het nou? Hoe zou het nou... Nou, ik heb er jarenlang op geoefend, hè. Dus Lugis. Is het zo? Ja, volgens mij wel, ja. Ja, dan moeten we Lugis maar eens uitnodigen. Ja. Hij zal er waarschijnlijk bij zijn volgende week. Dus, ook een kenner op het gebied van ijshockey, hè? Hartstikke goed, jongen. Ja. De Eaters, hè, Geleen. Ja, en ook met Stockcar Racing. Het racen van wijnen, hè? Ja, precies. Ja. Daar heeft hij ook wel verstand van. Ja, Henk, wie kent hem niet, hè? De oude nieuwslezer van RTV. Ja, jaren geleden heeft hij dat gedaan natuurlijk. Maar hij is nog altijd bij ons gebleven. Je ziet hem niet meer zo vaak in de studio, maar hij doet wel heel veel interviews voor RTV. En hij volgt alles, hè? Hij ziet en volgt alles, inderdaad. Hij volgt alles, ja. En dat is ook goed. Iemand die dat ook deed, dat was Lex Nelissen. Die volgde je op de achtergrond. Ja. En, we missen hem al natuurlijk, hè? We missen hem absoluut. Nog steeds. Ja, en, absoluut. Vorige week een mooie reportage van Wim. Ja, had ik gezien, ja. Maar met Wim, of de week daarvoor was dat alweer. Want vorige week had hij die reunie van Roda 1962. Ja, precies. Ja, mooi, joh. Maar, en wat hij vandaag weer presteert... Ja, Smullen met Wim, nummer 216. Kijk gewoon even, hè. Want de... Curiosa-markt, die komt er ook wel aan natuurlijk. Ja. En daar heeft hij helemaal op ingehaakt. Wim doet het ook fantastisch. Trouwens, Wim, die... aanstaande zaterdag. Als je mijn zwembroek wil zien, dan moet je naar de beachparty. Ja, want Wim draait de beachparty in de Heidsertref. Maar ik denk dat dat ver uitverkocht is. Maar dan gaat Wim altijd in de zwembroek. Want dat vertelde hij nog. Hè, dat hij dan een keer opgehaald was door zijn zoon. En dat hij had staan lillepoten in de zwembroek buiten. Henk, een onder ons vraag. Oh god. Hoe lang wil jij nog ermee doorgaan? Met? Ja, met dit. Met dit? Ja. Ik zeg altijd, totdat ik er dood bij neerval. Ja, dat heb ik ook eigenlijk. Ik zeg altijd tegen mijn vrouwtje van... ja jongens, ik heb een leeftijd dat je zegt van... Oké, ik laat het een jongere over, maar... Ja, het kriebelt toch, hè? Ja, wij hebben gewoon die radio/tv-take. Wij willen gewoon graag
leuke programma's maken en de mensen thuis een beetje amuseren. Ik kan je een voorbeeld geven, een paar jaar geleden met die corona, toen het pas uitbrak. Toen waren we allemaal thuis natuurlijk, we konden niks doen. Hè? Ja, maar hier was heerlijk om te doen. Hier was het heerlijk om te doen, inderdaad. Ik kwam hier naartoe en ik draaide en ik gebruikte het woord corona dus absoluut niet. Nee. In geen enkele uitzending. En je kunt je nog herinneren dat je nog dat A4'tje nodig had. Ja, dat je überhaupt de weg op mocht. De nachtklok, hè? Ja, precies. De avondklok. Ja. En dan kregen we een formulier wat we dan van de directie moesten invullen. Dat we de straat op mochten. Maar ja, wij moesten de straat op. Precies. Want dat was gewoon... Radio gaat door, hè? Ja, radio gaat precies, door. Ja. En ik moet zeggen, ik heb zelfs in die tijd, even voor de eerste golf, had ik nog gasten hier. Ja, geweldig om te doen trouwens. En ook in de tweede golf had ik ook gasten. En dat is toch mooi om te doen. En die hadden dan... niet toen ze niet mochten rijden natuurlijk, want dat ging niet. Wij hadden dispensatie. En al die tijd had ik het briefje in de auto aan het liggen, hè? Die nachtklok. Ja. Geen één politieagent gezien. Nee, ik ook niet. Toen werd het opgeheven. Een week daarna, wat gebeurt er? Ik word aangehouden. Ik werd een van de laatste avonden werd ik aangehouden bij mij in de buurt. Ik denk, kijk nou. Nou, sterker nog, ik werd 2 weken geleden, het vrijdagsmorgens om 5 uur voor mijn eigen deur aangehouden. Dat is je gedaan. Hij zegt, waarom staat u hier? Ik zeg, ik sta te wachten op mijn vrouw. Die moet ik zo meteen naar het werk brengen. Oh, ja, waarom staat u dan hier? Ik zeg, ja, wat moet ik anders gaan staan dan? Ach ja, de mannen doen ook maar gewoon hun werk, hè. Daarom. Zo is dat. Trouwens, even de groeten doen we normaal nooit aan Tini Offermans. Want Tini die zegt net, hey, je bent ook op tv. Ik zeg, ja. Ja, en ze zegt, wat een leuk programma is dat. Ik zei, nou, dankjewel voor de compliment. Ik zal je zo even de groeten doen. Nou, dus Tini bij deze. En Louis, blief kijken wat. Henk, blijf nog even hier, Henk. Nou, ik ga even naar de andere studio zo meteen. Oh, okay. Ik wil nog even voorbereiden op aanstaande zondag. Ja, dat moet je doen. Dat gaan we doen, hè. En ik vond het in ieder geval heel mooi om je even bij jou weer in de uitzending te zijn. Lang geleden trouwens. Je hebt je goed gehouden, moet ik zeggen. Ja, ik heb jou van voor de coronatijd niet meer gezien. Nee, lang geleden. Twee jaar geleden volgens mij. Nou, even daarna tussenin misschien. Ja, even. Precies. Maar goed, we hebben elkaar op Facebook. En, dat zeggen we hebben wat contact met elkaar. We appen met elkaar. Maar ja, we zien elkaar weer in levende lijf. En het is toch wel leuk om elkaar weer te zien. Hè? Altijd leuk om elkaar te zien. Hij 20 jaar en ik 18. Dat zijn er samen 38, zeg. Dat we bij RTV zitten. Ja, precies. Nou, laten we hopen dat we er lang mogen blijven natuurlijk. Dat onze lieve Heer ons de zegen mag geven. En hiermee wil ik het gesprek afsluiten. Ik denk dat Mark Hemels komt die zegent die hele studio. Ja, precies. Ja, dan komen we wel een kruisje op aan het hangen, dat weet ik wel zeker. En dan zeg ik aan Henk, net als tegen al die andere gasten, adieu. Dit is Parkstad.